Mark, wie een dag op een weg in het huis van de school. Wenn zijn engste weg is van de school, dan zit dort een engste voorarm als een andere jong en zijn beetjes zijn al op een groot handgevallen, rofgevallen. Hij gaat wat door en hij zit dort. Dit jong zijn beetjes zijn op de eerd, heeft een baseballbat op de eerd, zijn schultasjes op de eerd, een baseballhandschoen op de eerd en zo'n schoofdingen mij alleen op de eerd. Hij helpt deze jong schwinde dingen opheven. Während hij den zeldzien weg hier in het huis, dreigt hij wat van deze jong zijn zaken. Hij vindt uit dat deze jong de heet Tim. Wenn ze denkt, ze gegaan zijn, komen ze bij Tim zijn huis. En zijn mama is voor daar en hij zegt te Mark, voordat die has mijn zin geholpen deze zaken draaien, kom dan, ik wil je wat te drinken geven. Mark die het in Tim zijn huis nemen. Ze vertellen door, ze lachen door, hebben een goede tijd en leren zich nodig aan. En de nächste paar weken, ieder mal, wenn ze in de school zijn ze top. De nächste paar Monate worden ze nieuwe vrienden. En zo gaat dat ganz bij ze door je secundaria zijn. Ze gaan top naar prepa, naar hogeschool en ze zijn zeer goede vrienden. Heeft zeer schön gegaan door de ganze tijd in de school. En wenn het de laatste dag is voor de graduation, dan zit zo jeder einer wat in ihnen wegnehmen van du am Leben. Sie wollen sich nicht mal so viel mal sein. Dan kommt Tim naar Mark en dan zegt hij, Mark, hast mal lieber gedacht, dat den dag, wenn du mich helpst, die Bicke du abheben op Erd, den dag, wat du mir da halten deits, wat du mit mir nach mein Haus gingst, wo wir viel gelacht haben, Spaß verteilt haben, und gute Freunde geworden sind, hast du mal gefragt, warum ich so viel Sachen mit dem Haus hat von der Schule? Und Mark sagt, hat niemals über gedacht. Und Tim sagt, den dag, wird je beweeg naar huis. Ik had al mijn zaken van de school metgenomen. Ik had trouble. Mijn maal had mij afgezegd. Ik had zeer lege noten aan de school. En ik neem alles met naar huis. Keiner zal zich meer botheren met mijn zaken. En ik wil naar huis gaan en mir het leven nemen. Aber den dag, merkst du mich uit. Den dag, wirst du door voor mij. En die hast veel meer gedaan als bloß de beker abgehoben. Die hast mijn leven geraad. Wo viele Menschen sind von derischen Tag in Trouble. Wo viele Menschen sind anmutig, haben nicht mehr ein Ziel für ihr Leben, wollen nicht mehr, wo sie handeln sollen mit ihren Troubles. Die Bibel sagt in 1. Thessalonicher, Kapitel 4, Vers 11, merkt jent euren anderen Mut, spreekt an den anderen Motto, bietet jent euren anderen ab. Vriend, wer wir du sind, für Menschen, wo das fehlt, in dieser Zeit, wo wir nicht mehr sind. Viele Menschen sind in Depression, viele Menschen sind anmutig, viele Menschen wollen nicht, wo sie handeln sollen, in seinem Eng von ihr Leben. Vriend, wer wir du sind für so eine Menschen. Wer wir Menschen schaftig ankicken. Wer wir Menschen Frau begegnen. Wer wir ein Freund sind, für wen wir nötig fehlt. Was will ich von? Was willst du von? Wem die Kos Mut merken im Leben. Wem die Kos du sind, für wem die Kos das Leben raten. Möchte er uns hier Not geben, dass wir kennen, du sind für Menschen, wo das nötig fehlt. Du sind für Menschen, wo das Ziel von das Leben verloren haben. Und so einander Mut sprechen und uns einander abbühen, und du sind einer für den anderen. Möchte der Herr hier Not geben und möchte Gott die segnen.